het is ik. Liefste kijkers, vandaag een video zonder intro, zonder cringy muziekje, zonder gelijk wat. Maar wel met één bedoeling. Toon deze video aan jullie leerkrachten, zorgmensen, als je op school zit of ergens anders. Toon het aan die mensen, want ik wil iets nieuws doen, speciaal voor jullie. Ik weet dat ik de laatste tijd weinig op YouTube ben en geen tot bijna amper nog... Nee, omgekeerd. Amper tot bijna geen Zuster Bo video's mee maak. Waarvoor dat mij nu al spijt. Beloof dat ik er echt nog ga maken. Maar om dat dus goed te maken dat ik eigenlijk amper nog Zuster Bo video's maak, heb ik dus iets nieuws verzonnen. Wat kun je nu doen? We kunnen je vanaf nu inhuren. Dat klinkt super raar. Dat is eigenlijk iets dat ik al super lang wil doen, omdat ik zie gewoon hoe goed dat ik mensen kan helpen soms met de video's. Die berichtjes dat ik daarvan krijg zijn fantastisch. Dat is echt leuk als mensen mij sturen van kijk, ik ben echt geholpen door je Zuster Bo video. En dat is gewoon het enige dat ik wil met mijn YouTube. Jullie gelukkig maken. En bovenop de problemen helpen, want dat is gewoon mijn roeping om jullie te helpen. Ik weet niet, dat maakt mij gelukkig om jullie gelukkig te zien. Dus jullie kunnen mij vanaf nu dus naar jullie school laten komen of gelijk wat. Stel het voor aan uw leerkracht. Het is eigenlijk gewoon Zuster Bo op je school en dus ik noem het gewoon Botivation at School. Ja. Liefste leerkracht, uw leerling gaat niet altijd zeggen dat ze het moeilijk hebben. Echt waar, geloof mij. Ze gaan dat niet zomaar tegen u zeggen, maar het zijn er echt veel meer met problemen, depressies, whatever dat je denkt. En ik wil ze gewoon helpen, want ik weet zelf goed genoeg, als je je slecht voelt, gaat je school niet lukken. Dus soms is dat echt wel een keer nodig voor er weer bovenop geholpen te worden. En daarom wil ik helpen. Dat kan echt voor eender wat zijn. Dat kan bijvoorbeeld zijn dat ik gewoon naar jullie klas kom en dat jullie al jullie problemen of dingen, anoniem of niet anoniem, kies dat zelf, opschrijven. Ik lees die dat voor in de les en ik geef dan advies. Gewoon zoals in de Zuster Bo video's, zoals dat jullie gewend zijn. Maar dan gewoon in de klas zelf. En dan kunnen jullie gewoon direct nog rechtstreekse vragen stellen. Dan kan ik daarop antwoorden. Wat dan natuurlijk veel handiger is. Dan zullen jullie echt zeker geholpen met jullie probleem. Wat dat bijvoorbeeld ook kan, is gewoon als jullie een keer in een dipje zitten. Of het is zo de examenperiode en jullie zien niet meer zitten. Dat ik gewoon een keer kom om jullie een beetje erbovenop te halen. Te motiveren. Want dat is uiteindelijk het enige dat ik wil doen met mijn video's. Jullie gewoon motiveren en tonen dat het leven echt mooi is. Like, ik heb altijd zo in een put gezeten. Nu ben ik echt op toppunt van geluk. Ik wil jullie ook zo gelukkig zien. Dus als ik dat kan doen op jullie school of waar jullie ook zitten, laat het mij weten. Ik ben makkelijk verplaatsbaar. Ik kan daar overal komen. Het enige dat moet gebeuren is gewoon, het moet natuurlijk in orde zijn voor jullie leerkrachten. Ik plan het niet achter de rug. Ik wil effectief wel met de leerkrachten en de directie er mee overeenkomen dat het in orde is. Dus die mogen mij dan gewoon contacteren op mijn e-mailadres. Staat hierop. Ze mogen mij ook eender waar anders contacteren. Instagram, Facebook, whatever. De linkjes staan hier natuurlijk ook altijd nog onder, zoals altijd. En dat is echt iets dat ik al lang wil doen. Gewoon jullie kunnen helpen. Naar school gaan spreken en jullie echt op het juiste pad brengen. Uit jullie probleem halen. Want het leven is veel te mooi. Vol te lopen jammeren. En er zijn zoveel dingen dat je meer kunt doen met het leven. Dat je eruit kunt halen. Dus toon deze video aan jullie leerkrachten. Leg het een keer uit. Stel het een keer voor. Zijn ze er tegen? Oké, dan zijn ze er tegen. Maar als ze ervoor zijn, hey, jullie zijn topmensen. Nee, leerkrachten. Dat is goed dat je dat doet voor jullie kinderen. Leerlingen. Wanneer ben ik beschikbaar? Want zoals jullie weten heb ik natuurlijk een fulltime job. Woensdagen, voormiddag en namiddag. Het is te zien. Daar kan allemaal over onderhandeld worden. Het is niet dat ik zo specifieke data's heb of zo. En ik begin maar om 10 uur 's ochtends met werken. Dus als de school is in de buurt van Kortrijk, kan ik eventueel van 8 tot 9. Dat moet daarom niet altijd één lesuurtje zijn. Dat mag ook een namiddag zijn. Je kiest het zelf. De eerste stap is gewoon stuur een mailtje of een berichtje. En dan kunnen we erover praten. En dan kan dat misschien geregeld worden. En wie weet sta ik binnenkort op jullie school. Hopelijk heb ik jullie hiervoor een beetje kunnen warm maken. En hopelijk zijn er veel mensen die sturen, want ik wil jullie echt helpen. En er komen sowieso nog Zuster Bo video's aan. Dus als je mij liever niet in de klas wilt, stuur gewoon je probleem naar mij. Goed? Allee, tot ik het er weer zie. Misschien wel of misschien niet in jullie klas. Ik ben al sinds al blij dat jullie dit bekeken hebben. Dank u wel voor jullie tijd. En nu maar weer verder met de les.